Werken jullie graag voor de examen? Is weg. Krijg alles. Wat hebben ze bedacht? Vol punten mee. Lindy, kan ik vol punten verwachten van jou? Definitief niet. Ik ben naar mijzelf afgaan. Gewoon het beste ding in de wereld. Jij bent nummer 4 doen, maar wat is dat doen? Kan je zo niet, dat je zo kan zien, die vast en dan neem ik je af. Ja, maar je moet niet met mij gewoon een t-shirt. Oké, maar je moet nu water gaan staan. Yes, do that. Kijk, schrijf het uit. It's good. It's great. It's really hot. Yeah. Ik denk dat is de laatste keer dat ze dit doen. Ja, Dit is de laatste keer. Ze is very intense. Wat is veel, maar Zuid-Afrika. Het lijkt of die studenten meer pret het als enigiets anders. Zo op Meisenberg. So kom eens gaan kijken. Is een beetje schrik hoor.